Als productiemanager hier bij UltraPure International ben ik verantwoordelijk voor alles wat er gebeurt in de cleanroom en rondom de cleanroom. In de cleanroom maken we single-use assemblies en dat wordt gedaan door zogenaamde cleanroom operators die met de hand die assemblies produceren. Wat je hier achter mij ziet, hoe wij samenwerken, dat is onze planningsvel achter mij. En dat is min of meer het hart van het samenwerken tussen de componenten die binnenkomen en de assemblies die weer de cleanroom uitgaan. En zo kunnen we eigenlijk van afstand allemaal volgen wanneer wat gebeurt. En communiceren doen we via deze file en natuurlijk via telefoon en e-mail. Onze uitdaging bij productie is de efficiëntie en de kwaliteit voortdurend te borgen, waarbij kwaliteit voorop staat. De kwaliteit zoals we die hebben afgesproken met de klant. Maar het moet wel natuurlijk altijd op tijd en op de voorafgesproken manier worden geleverd. En de uitdaging is om ervoor te zorgen dat dat geen discrepantie oplevert.